was er uitverkoop. Ja, ik dacht helemaal alles mee. Ik ben echt nooit gestrest, ook niet voor tentamens of wat dan ook. Maar het is echt gewoon... 3, 2, 1. Holy... Ik heet Cindy, ik ben 21 jaar en ik woon in Nijmegen. Vandaag ben ik hier voor mijn makeover. Ik heb mijn haar al een jaar of twee hetzelfde en ik vond zelf tijd voor iets anders. Dus ik laat het hier nu kleuren en knippen en dan ga ik weer met een hele nieuwe koep weg. Ik zag jullie oproep op Instagram en ik hield jullie eigenlijk al een tijdje in de gaten omdat ik zag dat jullie hele goede metamorfoses maakten. En toen ik dat zag, toen dacht ik nou, dit is perfect. Ik ben niet echt per se camera shy, dus het leek me hartstikke leuk en dan kon ik meteen een nieuwe koep krijgen. Ik heb mijn haar denk ik nu 3 keer laten verven en dat was eigenlijk alle 3 keer gewoon een balayage. En de laatste keer wilde ik het wat koeler, wat grijzer en het is nu dus een beetje een koele grijze blonde waas die er overheen zit. Maar ja, dat heb ik nu eigenlijk al best wel lang, dus ik ben het een beetje zat. Ik zou graag een warme bruine tint in mijn haar willen, dat het net wat weer natuurlijker is en dat het wat mooier valt. Een subtiele fringe pony en dan even net weer wat lengte eraf. Ik hoop gewoon op een heel mooi kapsel waar ik heel mee blij ben, waar ik gewoon de komende 4 tot 6 weken weer mee vooruit kan. En als het heel erg bevalt, dan zien jullie mij over een anderhalve maand weer terug. Hoi, ik ben Laura. Ik ga vandaag je haar doen. We gaan jouw haar knippen en kleuren. We gaan het kleuren met Salon Be Color, onze eigen kleurlijn. En ik ga een rich brown van jou maken. Collega Shannon die helpt mij even met het inzetten van de kleur vandaag. Oké, Cindy, ben je er klaar voor? Ja. Eindelijk. Ja. 3, 2, 1. Holy shit. Oh. Wow. Wat een verschil, hè? Oh, wat heftig. Flink stukje korter. Wow. Oh, wow. Oh, dat had ik echt niet verwacht. Ja, echt super mooi. Echt, ik had die pony had ik echt precies zo in gedachten. Het is echt
perfect. En het haar, echt, die kleur is echt super mooi, heel natuurlijk. En ja, die krullen maakt het gewoon af. Het is echt heel vet. Ja, de kleur, ja, het is gewoon heel mooi. Het valt echt super mooi. Het blendt in bovenin bij mijn roots. En het is gewoon heel natuurlijk en daar ging ik ook voor. Ik denk dat als het stijl is, dat ik het ook heel leuk vind. En dat ik dan gewoon die pony ook stijl. En de lengte is ook perfect, dus het is gewoon helemaal goed. Dit is een hele nieuwe Cindy, heb ik het idee. Dus ja, gewoon een hele leuke, mooie transformatie. Ik denk dat mijn ouders echt denken van zo, dat is gewoon een actrice die net uit China is komen lopen of zo. Ik denk dat ze echt zo gaan denken, dus ja. Ik ben echt benieuwd naar hun reactie. Ik kan gewoon de komende 2 maanden weer lekker met mooi, fris, goed geknipt haar. Kan ik gewoon weer lekker de straat op en lekker uit eten. Dus ja.